Yeah, no problem. Fight and gets hit something. And now get ready for march to... C'était jaune pâle. La lotta per il come le tove! Britannia! Who's for Africa? Who's for Africa? Niet korps te vormen dat zich belasten met delicate opdrachten zoals spionage. En u ziet hoe dat die gebruikt worden. De ruiter valt aan
trekt, gooit. 3 op 3. Scherp, het is geen plastic. Alles is gesmeten en gemaakt zoals 2 dagen met elkaar meegaan. Dan gaan we terug. Dilanus, zet de aanval in. 1, 2 en 3. Hoera! Nova Victor! Dus bloedclub voor ons. Helaas ook een cursus training hebt over de rij. Om te zien wat er daar woont.